Bonaire per 1 juli haar toeristen weer verwelkomt, is het inreisbeleid op Bonaire zo samengesteld dat alleen de low-risk landen naar Bonaire af mogen reizen. We hebben altijd rekening gehouden met dat onze buureilanden andere maatregelen zouden nemen. En we hebben altijd al voorgesorteerd op het feit dat Aruba mogelijk mensen uit de Verenigde Staten zou toelaten. In een eerder bericht hebben we wel eens gezegd, dan sluiten we direct de grenzen. Maar bij nader inzicht zijn we tot de conclusie gekomen dat op basis van de epidemiologische gegevens het best verantwoord is om stapje voor stapje te gaan versoepelen en ook met Aruba en Curaçao een bubbel op te zetten. Die bubbel is bedoeld geweest en nog steeds voor onze eigen mensen, zodat die niet heen en weer van de eilanden met allerlei maatregelen geconfronteerd worden. De bubbel blijft bestaan, maar we houden vinger aan de pols. We hebben dagelijks contact met de publieke gezondheidsdiensten van Aruba en Curaçao, stemmen zoveel mogelijk op elkaar af en hebben eigenlijk dezelfde strenge, strikte inreisbeleid, waarbij Curaçao en Aruba geholpen worden door hun grondwet die net iets anders is dan die van ons. Zij kunnen verplichte testen afnemen bij inreizende personen, terwijl wij dat niet kunnen. En daarop hebben wij een gezondheidsverklaring, die overigens bij de andere 2 eilanden net zo goed geldt. Maar wij vragen de mensen om eigen verantwoordelijkheid te nemen en als ze op reis gaan naar Bonaire, om een test te laten doen 72 uur voorafgaand aan de reis. Wij kunnen dit niet verplichten, maar wij appelleren aan hun verantwoordelijkheidsgevoel. En we vragen dat voor de volksgezondheid op Bonaire. Aruba gaat grootschalig testen. Dit test iedereen die het land binnenkomt. Dus alle Amerikanen zijn sowieso getest als ze binnenkomen. En alleen een negatieve test is geldig om ook te mogen verblijven op het eiland. Mocht een test positief uitpakken, dan worden ook op die eilanden direct quarantainemaatregelen van kracht.